Rouge wederom groot succes. In Venray is Vastelovend 2013 spetterend van start gegaan met wat inmiddels een traditie mag heten, de Rouge. Vele Vastelovensvierders trotseerden zaterdag de kou en roetsten vanaf de glijbaan het koude water in. Verschillende artiesten van naam en faam luisterden de opening op het Schouwburgplein en de Grote Markt op. Voorafgaand droeg burgemeester Hans Gielissen de macht over aan prins Joris. Morgens nog in Venlo op de boetezitting en 's middags stonden Bjorn en Mieke alweer in Venray op het podium. En daar was meer volk dan in de Zoepkoel. Dus zal volgend jaar de Rouge wel door L1 uitgezonden worden. Hoe wij dat weten? Op de Grote Markt ontdekten we een undercover reporter die liever anoniem wil blijven. Alleen aan zijn microfoon herkenden wij de zender. En wat vind je ervan ten oude? Ja, ik vind het echt leuk, maar vanavond is het leuker. Dan gaat hij helemaal los. We gaan We gaan er vanavond in. Naar de tent. Op de Grote Markt was het gezellig, erg gezellig, met Ben Verdelle. En dan zo lang nog. Een liedje speciaal voor u. Pa en oma. En voor de rest kan ik niet meer. En ondertussen was in de Schouwburg de sleuteloverdracht bijna voltooid. Want die gaan naar ieder geval nog even de lokale frietkromen af ter afsluiting. Daarom denk ik ook dat er leus is, blief o weide. Vast Rob van de Gijsterse Keienschieters nam vakkundig de collega's en het gezag op de korrel. En over eten gesproken, de slechter verkooien uit Leurne, dan heeft de nationale eerste prijs gewonnen met zijn worst. Fantastische prestatie natuurlijk. Het oordeel van de jury was lovend. John Verkooyen heeft de lekkerste worst van Nederland, al de juryvoorzitter Ger Jansen. En om hier rondje gemeentehuis maak ik mij toch nog wel een beetje zorgen. 2 beeldschermen per medewerker. Ze kunnen voor het multitasken. Dus Facebooken en Wordfeuten tegelijk. Het gebouw is zo transparant dat zelfs Badr Hari zich er vrij voelt. De muren zien zo wit dat je ook in een ziekenhuis waant. In ieder geval is het er even rustig. En ook staan er nergens bloemen. Maar dat komt volgens de portier omdat bloemen op de slaapkamer ongezond is. En daarna mocht de opperpielhaas revanche nemen. Vroeger was alles beter. Vroeger was alles beter, toen hadden we nog geen geautomatiseerde systemen. En vroeger hadden we ook niet van die pulletjes in het centrum hè, die dan omhoog komen. Automatisch, zonder dat je dat in de gaten hebt. En dan zie ik daar toch toevallig onze politiechef zitten. John Gerards. John, fijn dat je er bent. John, artikel 11 van de politiewet. Jij weet hoe dat luidt. Artikel 11, het is echt wel mensen, artikel 11 van de politiewet luidt als volgt. Bij het handhaven van de openbare orde en het verlenen van hulp aan hen die het behoeven, berust het gezag over de politie bij de burgemeester. Dus dat hulptrepulke was van mij.
Buiten was het plein inmiddels helemaal vol en werden de entrees afgesloten. Tijd voor de grote Venraudse Vastelovensroute. Dan gaan we nou beginnen. Dit is niet te verzinnen. Het is vastelovend in het Hageland. De schap op nul niet dat verstaan. Want we gaan nou beginnen. Je kunt dan hier maar winnen. Het vastelovensvuur dat luchtig brandt. Met deze dag in het Hazeland. 3 dagen lang ga ik hier vieren. 3 dagen lang de zorg op zee. En is het vier straks afgelopen, vliegen kilo's er weer bij. Nou al dat lekkers en de crackers in de kuil de rest van het jaar. Maar weer samen rond een kerstboom ben ik er alweer verklaard. En jullie gaan nou duiken? Wij gaan er dadelijk in, ja. En dan gaan we bierstig er naar verroetsen. Heb je al vaker gedaan? Dit is onze derde keer. Traditie wordt in stand gehouden, hè, Popeye? Wij roetsen ieder jaar met z'n tweeën. Ja. En tradities zien erom te halen. Juist. Vastelovend samen. Succes! Vastelovend samen. Hey! Wij gaan maar wij blijven gaan. Want het is van de dieren, stilte lieve storm. Wij gaan maar wij blijven gaan. Vanaf het rijden van de haan tot de sterren en de maan. Wij gaan maar wij blijven gaan. Want het is van de dieren, stilte lieve storm. Wij gaan maar wij blijven gaan. Vanaf het rijden van de haan tot de sterren en de maan. Een brandweer is zich op de koor. La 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 la. En hoe ging het? Het was heerlijk! Fantastisch! Niet koud, super! Iedereen uit op bevelen. Kom op foutje, roetje. Niet gaan staan te kijken, roetje, dat is veel beter. De zoetjes aan begin de deur te leven. Waar ging het fout? Met het water ingaan. Popeye was er sterk van mij. Gewoon iedereen wil komen roetje, kijk gezellig. Wat nog niet vechten onder het ruzie. Maar dan komt het goed, een klein beetje bloedneus, geef niks. Geef niks, gezellig. Ik stond te springen op mijn voetjes, dan vullen wij ons beste koor. Wij gaan maar wij blijven gaan, want het is van de dieren, stilte lieve storm. Wij gaan maar wij blijven gaan, vanaf het rijden van de haan tot de sterren en de maan. Wij gaan maar wij blijven gaan, want het is van de dieren, stilte lieve storm. Wij gaan maar wij blijven gaan, vanaf het rijden van de haan tot de sterren en de maan. Een brandweer is zich op de koor. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Wij gaan maar wij blijven gaan, want het is van de dieren, stilte lieve storm. Wij gaan maar wij blijven gaan, vanaf het rijden van de haan. Heb je hem gevraagd? Ja, nou ja, het was lekker. Het is koud. Maar als je er eenmaal in zit, gaat het goed. Super, geweldig. Hè. Top. Ja, helemaal goed. De storm, wij gaan maar wij blijven gaan, vanaf het rijden van de haan tot de sterren en de maan. Een brandweer is zich op de koor. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Pilas in de vloer! Vastelovend, vrienden, gasten en bellen in de stadschip, Holland! Wij gaan natuurlijk van Roets als mais, stront en gras. Wat minder leus is. Normaal is het mais, stront en gras, maar nou ik niet, want deze carnaval ga ik vol gas. Hey!
Heb het geholpen, den helm? Ja, zeker wel geholpen. Maar het was koud, maar nou is het lekker warm. Hoe koud was het dan? Nou, ik kroop helemaal weg, dus het was mij bevroren. Het was bijna bevroren. Dan gaan we nou beginnen. Dit is niet te verzinnen. We hebben een loodje vergeten af te doen. Zou je het test doen? Wat misschien? Oh, dat is een goed. Blijven werken. Vast en over samen. Want we gaan nou beginnen. Je kunt al helemaal winnen. Het was te lang duren. Ik zie niks van staan. En jongens! Viel het met of viel het tegen? Het viel met. Nee, het is wel echt koud. Maar als je dan hierin komt, is het wel heel erg lekker. Dus wat dat betreft, we blijven gewoon zeggen, gewoon van de route af. Lekker koud water, lekker weer een bedje. En we zitten vanavond weer in een lekker weer nest, dus dat komt allemaal goed. Heb je nou nog meer verplichtingen vandaag? Ja, het dak ging er net al vanaf en de blijft er dan vanaf gewoon. We schepen pas op Aswoensdag uit als je die erg vindt. Hier gewoon, dit is geen verplichting, het is gewoon lekker genieten. We gaan eraan en we blijven eraan gaan. En Pascal, geniet er ook nog van? Oh, het is heerlijk, het is heerlijk. Dit was beter als net, maar het is echt genieten, het is geweldig. Prachtig gemeente, echt geweldig. Geen ziep in de ogen gekregen? Ik heb geen ziep gezien, gelukkig, met die jongen. Dit is allemaal, ja, dit is allemaal voor mij. Pak het vast, het is morgen weer voorbij. De kleuren en de klanken, de optocht trekt voorbij. Dit is het moment, het vaste loversbloed, dat stroomt in mij. Het stroomt in mij. Het stroomt in mij. Het stroomt in mij. Het stroomt in mij. Bedankt voor het kijken. Maandagavond is er geen journaal. Dinsdagavond wordt in het Pelemaasjournaal uitgebreid aandacht besteed aan de grote optocht van Venray. Fijne avond nog.